De Kalmerkaasdagen binnen al 5 dagen aan de gang. Het Njoggendaagse feest is stiege populair onder de bewoners van het dorp en de omjouwing. De Foute Party, met een opkomst van 1500 feestvierders, wie tiege slagen. Feestcommissielid Arjen Mout zocht dan ook tevreden weerom op hoe het ontnota verrint. Maar ken het watje op de komende dagen. Persoonlijk ben ik heel erg benieuwd naar de alleskunner. We kennen het allemaal van televisie. Veel voorbereidingen hebben we daarin gestoken, veel vergaderd, veel spelletjes bedacht. Je begint met 30 deelnemers. Die 30 deelnemers die denken allemaal dat ze alles kunnen. Maar goed, dat zal moeten blijken. En langzaamaan zullen de mensen afvallen omdat het niet goed gaat. De dorpsbewoners versieren haar fortuin met het thema Rondje om de wereld om kans te maken op prijsnield voor de beste versierde tuin. Het dorpsfeest is net alleen nog voor de dorpsbewoners. Ook een soort mensen uit de regio komen erop aan vanwege de grote activiteiten. Ja, uit het dorp heel veel, maar ook zeker uit de regio. Daar zijn we alleen maar blij mee hoor. Want ze kwamen, wat ik begreep, afgelopen zaterdag echt van Drachten tot de Groningerhoek. We hebben ontzettend graag ook de gasten en het publiek uit andere dorpen erbij. Dorpsfeesten vinden meestal plaats in december. Maar de Kalmerkaasdagen binnen betiert en dat had zijn redenen. Wij zijn graag de eerste in de regio. We zijn natuurlijk gewend dat vroeger Koninginnedag en nu Koningdag, dat is echt een begrip hier in de regio. Dus dat is de afsluiter eigenlijk altijd. Dus daardoor ben je automatisch best wel vroeg. Wat doen jullie met de afsluiter? Ja, nou Koningsdag is hier een hele grote braderie. Grote markt, rommelmarkt. En toch echt wel. Koningsdag is echt wel een feestje in de hele regio dat ze graag naar komen toe gaan. En nogmaals, dit jaar wordt er dan nog afgesloten in het Witwaterbos met de Kings Day Festival.